Het was een heel inspirerend gesprek. U heeft een hele inspirerende premier met hele heldere en goed uitgewerkte visie op de toekomst van dit prachtige eiland. En dat geeft mij weer inspiratie om met u mee te denken hoe ik vanuit mijn functie daaraan ook een bijdrage kan leveren. Wij zijn er uiteraard altijd op uit om de samenwerking te verbeteren. We proberen er ook aan te werken om de condities, de voorwaarden voor die samenwerking te scheppen. En op dit moment zijn er uitdagingen en die proberen wij ook door middel van diplomatie uiteraard het hoofd te bieden. En daar kunnen wij als diplomaten een bijdrage aan leveren. En de hoop is en de verwachting is dat er altijd vooruitgang en verbetering mogelijk is.